Zag u dat dansje wat ik maakte? Dat balletje? Ja, dat heb ik vroeger. Vroeger ben ik naar de balletschool geweest. Ja, ja. Ik heb vroeger ballet gedanst. En hoofdzakelijk voor de radio. Ja, nee, ik had thuis een radiootje. En dat zette ik op de tafel. En dan danste ik er zo omheen. Hè? En ik heb nu nog wel eens aanvechtingen om op het toneel te verschijnen in een roze majoor. Zeg maar iets anders, mensen. Het is vanavond de 75ste voorstelling van dit programma. En ik moet u zeggen, dat liedje wat u net zong, toen u meezong, hè, dat heb ik nog nooit zo horen zingen. Zoals u dat vanavond deed. Zo zacht. Hè? En dan later, toen kwam u opzetten, hè? En toen heb u er een soort carnavalsliedje van gemaakt. Mien, waar is mijn feestneus of zo? Nee, maar luister, wij zingen niet. Hier in Zuid-Limburg iets meer dan boven de rivieren. Maar wij zingen niet. En wij zijn geen zingend volk, hè? Absoluut niet. En we horen bij de lage landen. Hè? De lage landen, dat de zingen is hoog en laag. Hè? En dat is niet plat. En weet je, ik denk wel eens dat komt omdat het zo van dat weer. Hè? Het komt van dat weer. Zo'n vandaag, zo'n dag als vandaag, is toch vreselijk, hè? Dat is de eerste dag van de lente of de tweede, ik heb ze niet geteld. Ja, de lente is me niet opgevallen namelijk. Ze zeiden dat gisteren, geloof ik, of eergisteren, de lente begon. Om 1:30 smiddags. Is me niet opgevallen. En dat drukt op de mensen. Want ik was in Spanje en dan zingen ze de hele dag. Maar hier hebben we die rotregen, hè. En dat is het neerslag, heet dat, hè. Neerslag. Je kunt het dan de koppen zien op straat, hè. Hoe ze dan lopen met de regen in hun gezicht. Dat neerslachtige gezichten. Pokken weer, hè. Pokken weer, hè. Ja, gisteren was ook niks. En dan zit je s'avonds thuis en dan wil je even ontspannen. En dan komen die weermannen. En er is er één bij, die heeft een kop. Die heeft een depressie zo dik op zijn smoel liggen. En dan komt hij mij vertellen waar de depressie vandaan komt. Dan zegt hij, dat is de expressie van een depressie, heeft die man. En dan zegt hij tegen mij, de depressie komt uit Scandinavië. Nou, wat kan mij dat nou schelen waar die depressie vandaan komt? Ik vind het al erg dat hij er is. Vroeger had je geen weerman. Nee, vroeger had je helemaal geen weerman. En toen was het weer stukken beter dan nu. Weet je wat wij hadden? Wij hadden thuis een... We hadden niks hoor. Maar we hadden een weerhuisje, dat hadden we. Heb je dat nog gekend, weerhuisje? Een weerhuisje, ze waren van die huisjes zo groot. En er kwamen twee poppetjes uit, een mannetje en een vrouwtje. Kan je het niet herinneren? Ja, toch. En als zij naar buiten kwam, ging hij naar binnen. Slecht huwelijk. Maar dat was toen de weerman. Dat was toen het Meteorologisch Instituut. Dat kleine huisje wat aan de muur hing. En wij hadden in mijn familie dan opa. En die had extra ogen. Ik geloof 10. En die kon ook 10 verschillende weersoorten voorspellen. Als opa zag het, morgen sneeuwt het. Morgen sneeuwt het. Moet vanavond vertalen. Tomorrow it will snow. Morgen sneeuwt het. Nee, maar als opa zei morgen sneeuwt het, dan sneeuwt het. Nou ja,
Het was vroeger ook zo dat de winter was wit en het voorjaar was groen. Kon je donder op zeggen. Ik zei het niet, maar het kon. En als het voorjaar er dan was, dan ging ik met diezelfde opa ging ik naar de wei. En daar waren dan de eerste lammetjes. En dat vond die man zo mooi. Was een gevoelig mannetje hoor, een emotioneel manneke. En dan keek hij zo naar dat jonge spul, dat wat daar zo dartel, hè, en die rondliep. En dan zei hij tegen mij, jongenske, kijk maar goed. Die hele kleintjes zijn het lekkerste. Was een vrolijk baasje. En dan maakte die grappen, als we aan tafel zaten, maakte die grappen. Hij was bijna 100 jaar en toen die 100 jaar werd, toen kwam er een man van het Limburgs Dagblad. En die wou een foto van hem maken. Die zei tegen hem, opa, denkt u dat ik over 5 jaar nog een foto van u kan maken? Zegt hij, ja, je bent nog een jonge vent. Maar wat wou ik zeggen? Oh ja, hij maakte grappen. Dan zaten we aan tafel en dan zei hij, zal ik eens een olifant nadoen? Zei hij, ik kon er niet om lachen. Dan stak hij 2 augurken in zijn neus. Maar hij zong verschrikkelijke liedjes. Hij zong vreselijke liedjes. Of dat nog de weerslag was van 1418, dat weet ik niet, maar er waren overal doden. In elk liedje waren een paar doden of een paar zwaar gewonden. En dat deed hij niet alleen, dat zongen ze overal. Die verschrikkelijke liedjes. Achter in het stille klooster. Veel opa's in de zaal. Achter in het... Moet je eens opletten hoe dramatisch dat is. Stille klooster klopt een droevige mond. Licht. Zie je, zwaar gewond. Ligt mijn zoon hier zwaar gewond soms. Ook soms. Hè? Hij was niet altijd zwaar gewond, hij was soms. Ik zou zo graag eens tot arme moeder, sprak de zus. Ach, uw zoon. Ik heb het je gezegd. Hij is in de strijd gebleven. Hij viel op. Ja, verder ken ik het niet. Ik weet dat hij opviel. Maar meer weet ik niet. Dat gaat nog 25 coupletten weg. Ja, ik ga ze niet zingen. Ik ken ze niet. Ik ken er nog één. Bij de benen afgeschoten. Bij de benen afgeschoten. Dat is niet niks, hè? En daarbij zijn rechterarm. Vind je het niet verschrikkelijk? We zitten er allemaal om te lachen. Dit is ook een toppunt, hè? Het is niet te geloven. Dat is de cultuur van het Nederlandse volksliedje. Als er iets verschrikkelijks was, dan gingen ze liedjes maken. Er was een watersnood. Dat vind ik ook een dom woord, hoor, watersnood. Ja, dan staat het water overal zo hoog. En dan zeggen ze, er is watersnood. Er was watersnood, ik geloof in Brabant of zo, of in Utrecht. En daar hebben ze toch gezongen.
In die grote stad zal Bommel, Bommel is de grote watersnood. Hey, hey, hey. En zo menig arme drommel, drommel, die niet zwemmen kon, ging dood. Is dat niet leuk? En te midden van die rommel, rommel, die heeft het toch een spits van bommel, bommel. En te midden van die rommel, alsof het leuk is, alsof het leuk is. Ik zat in de bewaarscholen zit daar. En dan moest ik het eerste versje wat ik leerde, dat was, er waren in 7 kikkertjes. Al in een boerensloot. De sloot was bevroren en de kikkertjes waren dood. Waar komt die treurnis vandaan, mensen? Is het zo dat wij de treurige dingen langer onthouden misschien? En dat we de blije dingen loslaten, te snel? En dat we blijven klitten aan die rampen en die verschrikkingen? Het is een beetje raar, ik kan het niet verklaren. Op school, ik heb op de lagere school gezeten. Er was geen lagere, hoor. Nee, maar dat noemden ze de lagere. Maar dat was laag zat, hoor. Ja. Ik heb er in ieder geval geen hoogtevrees van overgehouden. Ja, anderen zaten op de hogeschool. Nee, maar wij zongen ook zo'n weemoedige liedjes. Het zonnetje gaat van ons heen. Het avond. Zoete rust. Het zonnetje gaat van ons scheiden. Dat zongen wij 's morgens om 8:30 op school.